Sanne en Brit. De 11-jarige vriendinnen uit Herveld zamelden de afgelopen maanden statiegeldflessen in. Hallo. Hallo. Hoi. Wij doen een flesseninzamelingsactie voor Suzanne Klein. Ja. En Suzanne is een Grand Prix ruiter met uitgezaaide galwegkanker. En daarvoor kan ze behandelingen krijgen in Duitsland, omdat ze in Nederland is uitbehandeld. En heeft ze 70.000 euro voor nodig. Dus daar halen wij een lege fles voor op en die leveren dan in. En het geld gaat dan naar haar. Nou, wat lief van jullie. Zeer ontroerend. Dat is denk ik het allerbeste woord wat ik ervoor kan vinden. Ja. Ja, dit gaat echt lekker. 7 euro. Lekker man. Onze flessenactie voor Suzanne is 1 april gestopt. En nu zitten we hier thuis bij haar op de bank om het geld te gaan brengen. Hoe gaat het? Ja, hoe gaat het? Het gaat eigenlijk heel erg goed. Ik heb 6 behandelingen erop zitten. En ik ga naar de 7e. Dus al met al gaat het goed en mag ik echt niet klagen. Dank jullie wel. En we zitten ook daar. Een mooie envelop. Zo, 556 euro. Jullie hebben echt heel veel flessen ingeleverd. Hoeveel flessen hebben jullie? Heb je erbij kunnen houden of niet? Nee, maar er waren ook gewoon heel veel mensen die gewoon normaal geld hadden gegeven. Oké. Okay. Ook heel veel flessen. Echt heel erg blij mee. Ongelooflijk wat jullie actie heeft opgebracht, hè? Daar zit alles in. Zo. Wat is het? Wat mooi. Zo, die is echt zwaar. Ja. Hé, wat leuk. Dank jullie wel. En heel erg blij mee. Bij deze natuurlijk Britt en Sanne heel erg bedankt voor jullie fantastische actie. Ja. En alle mensen die geholpen of gedoneerd hebben, echt ontzettend bedankt. Ja. Dank jullie wel dat jullie geld of flessen aan ons hebben gedoneerd. Doei! Doei!